We krijgen straks de situatie dat het autoverkeer wat nou hier de Kerkstraat inkomt en Rjocht terugriet, dat straks de situatie wordt dat die hier aanleid worden en dan achter de winkels langs naar het grote parkeerterrein toe. Dit is een van de werkzaamheden die team worden zal in het centrum van Boetenpost. Zo'n 2020 is een werkgroep drukwaande met een werinrichting van het centrum. En manjetemoon koen de werkzaamheden lang om let los. Maar dat had dus wel even worden. Ten eerste moest er, dus toen we 2020 begonnen, moest er nog een compleet plan maken worden. Nou, dat is natuurlijk een plan KO als werkgroep maatje. Maar je hebt natuurlijk ook altijd te maken met mensen die wijnen, die hun winkels daar hebben en dat soort zaken meer. Dus we hebben echt een protte aandacht doen aan de informatie van de omwonenden. Meerdere informatiejonnen en informatierondes gaan. En we kregen natuurlijk het hele corona-verhaal ertussen terug. Werd terug het allegerik nog eens een keer stoeken. De planning bestaat uit 4 fasen en meerdere periodes van werkzaamheden. En dat is nodig, want er staan verschillende werinrichtingen op de planning. De hele Kerkstraat die wordt herinricht. De winkels die er binnen, dat zo vol mogelijk geconcentreerd wordt. Een gedeelte van de Kerkstraat wordt autovrij maken. Er wordt een evenementenplein maken op het plak waar nou nog een parkeerterrein is. En er is natuurlijk, en dat hebben we laatst gezien met alle wateroverlast, daar wordt ik nog aandacht aan besteed dat er inderdaad wateropvang komt onder de parkeerterreinen en dat soort zaken meer. Volgens die voor de simmer moet alles clear wezen. Maar in Kwatten kunnen de meesten uit Boetenpost de eerste verordeningen al sjen en vernemen. Want het parkeren zal misschien somtijden wat lastiger worden. De grootste ingrepen die er wezen zullen, dat is inderdaad dat de parkeerterreinen dat die opnieuw inricht binnen. Dus daar zullen mensen echt nog wel wat van merken. Maar goed, oké. Het moet altijd eerst op zijn maat voordat het weer mooi wordt. Dus we hebben er alle vertrouwen in dat we, als we hier volgend jaar om deze tijd staan, dat we dan een fantastisch mooi dorpscentrum hebben. En wat ik voor het gereed is voor de toekomst.